Ja, ze hadden er allemaal heel veel zin in en ze waren enthousiast, de ouders waren enthousiast. Dus fijn om iedereen weer terug te zien in goede gezondheid. Jij een fijne vakantie? Hele fijne. Ja, ik ook, dank je. Ja, natuurlijk is het spannend voor de kinderen, maar ook voor de juffen en de meesters hoor. En ze zitten natuurlijk in een andere groep, op een ander plekje. Daarom mogen de ouders ook even mee naar binnen lopen. Dan kunnen de kinderen even hun plekje aanwijzen. Ouders die kunnen ook even zien in welke klas ze zitten en waar ze zitten. En dan komt dat goed. Dus ze is nu in groep 3. Ik denk dat dat ook oors is als groep 2 wedstrijd bijkomst. Ja, dat is oors. Ik maak hem blauw. Omdat daar bij een tafel zitten. En daar zit gewoon op een stoel. Spannend. Dat je ineens nieuwe juffen hebt en ergens anders zit. En dan moet je ineens heel veel nieuwe dingen leren. Mooi en fijn en gezellig. En natuurlijk ook leerzaam schooljaar van kunnen gaan maken met elkaar. 3, 2, 1. Is het zin om het bij een school hier? Ja, dan kan ik naar je ding leren en naar je ding ontdekken. En wat was het juist leren dit hier? Beter wezen in ding en heugenreceivers. Ja, dat vind ik leuk om te helpen en dan kan ik beter werk krijgen en zo. We gaan op kamp en gewoon leuke dingetjes doen in groep 8. Hier moet je ook een toets doen voor die bepaalt voor welke school je gaat. Simmen, simmen, simmen in het Lorem. Simmen, simmen. Sjoch de ijskoos raken. In oktober, 4 oktober, dan starten we met de projectweek Friesk. En alle kinderen die krijgen dan een excursie in het teken van Friesk. En er worden allemaal activiteiten gedaan, ook in het teken van Friesk. Dit jaar voor het eerst en hij valt samen met de kinderboekenweek, dus dat integreren we met elkaar. Hey, hey.